Sorry, man. Oh, sorry. Hij bedoelde het niet zo, echt niet. Hij maakt het werk van mijn vader belachelijk. Sorry, ik heb daar gewoon even geen zin in. Het was een grapje. En Teun maakt altijd alles en iedereen belachelijk. Als hij mij op de kast wil hebben, dan noemt hij me kikker. Je moet gewoon nog een beetje aan hem wennen. Zijn we naar het park te gaan? Ik heb afgesproken met Teun en de anderen. Oh. Ga mee. Ja, ik moet nog even Duits doornemen, dus... Maar je wilde net nog naar het park. Om Duits door te nemen? Met jou? Je hebt toch morgen pas Duits? En Teun die vraagt echt de hele tijd naar Als ik geen zin heb, dan heb ik gewoon geen zin. Ik bedoel, het zijn jouw vrienden. Wat is dit? Vind je ze niet aardig of zo? Jawel. Maar ik weet het niet. Tuurlijk weet je het niet. Je hebt ze 3 seconden gesproken. Nee, het is gewoon... Ik wil gewoon alleen met jou zijn. Zonder vrienden, zonder jouw vrienden, zonder mijn vrienden. Gewoon alleen met z'n tweeën in het park. Dat is het. Maart, dan heb je een groot probleem. Stoer, hoor. Ik ken Nora al sinds de zandbak. Ja, we zijn zowat buren. Ja, hij tennissen en ik ging vaak bij haar zwemmen. Waar woon je eigenlijk? Oh, grappig. Volgens mij woont Mulder. Dat is onze tuinman. Hij verkoopt vis. Jip, help ons. Ik rook al zoiets. Probleem! Wow. Ja, toch moeten ze eraf van. Ze zijn toch juist heel goed? Gelijk zin in politiek. Precies. Ik zou ze gewoon laten hangen. Die van mij heb je in ieder geval. Bij mij.